Dat klopt, ik zit hier in de kantine van het prachtige gemeentehuis van Dantemerdeel. En ik neem het maar even van je moer. Ik zit hier met de zoon Lies Loekers van de partijen in Dantemerdeel. Laat ik ze eerst eens even nog je vaststellen. Ik begin gewoon links van mij en de eerste persoon die ik hierbij me steen, stel je jezelf even heel kort voor. Tom Bakker voor de SGP. En naast mij zit de enige dame in het gezelschap, maar een hele sterke dame. Waar ben je? Siepie Hilkema, listloeker van de Partij van de Arbeid. En daarnaast zit Roelof Bos, listloeker van CDA Dantemerdeel. Gerbe Wiersma, listloeker van de ChristenUnie. Maar ook nog eventjes naar de joks van mij. Ja, je hebt er niks van verteld op de radio, maar misschien op de beeld, die maken we er wel. Stel je even voor. Romke Postma, listloeker van Dantemerdeel 82. We gaan naar de oren, heer. Gerrit Joert de Bruin, listloeker FNP. Wietse Stienstra, kandidaat van de LLD. En dit binnen zo'n meisje waar wij praten gewoon over thema's die leefbaar binnen in Dantemerdeel. Thema's die ook voorkomen in de kieswijzer. Aan het einde van dit eerste uur gaan we het er even over mij, de Griffie Mijwerker Silke Jongbloed. Maar nu praten we eerst over thema's die leven. En ik denk, ja, laten we voor de niks knuppel in het honderhak gooien. Ik hou net van heel werk. Ik wil het met hem over het feit herindeling ha. En ik wil daar heel duidelijk mee stellen dat ik denk, gooi knuppel in het honderhak. De gemeente Dantemerdeel rint azen achter de feiten aan als ze net mij de herindeling. Het grootste deel van de partijen in Dantemerdeel zei herindeling, ver van mijn bedshow, gaan we niet aan meedoen. De gemeente Dantemerdeel gaat azen de boot missen. Waar wil daar wat op zeggen? De LRD die vindt dus dat we hebben dus in juni hebben wij dus dat Riet hebben wij een besluit genomen over dus herindeling hier in de gemeente Dantemerdeel en daar kunnen we 4 hier mee vooruit. En het punt is, daar hebben wij besloten voor een ambtelijke fusie. Kom willen wij in de dus andere gemeenten nog wel bij beloeken moeten. En dus in een referendum vinden we dus zo'n wichtig punt aan de burger in een referendum brengen moeten. Want wij vinden dus dat dus de schuldposities van dus de gemeente werden we herindelen moeten. Dat is een enorme zorgbaat. En wij vinden dus ook dus wanneer je dus komen wat wij hadden dus al een besluit genomen over een ambtelijke samenwerking. Dat we dus dat eerst maar goed evalueren moeten. En dan zullen we wel hoe het voorten krijgt. Ja, waar wil daarop reageren? Let ik eens even naar Roelof Bos gaan. Volgens mij de enige partij in Dantemerdeel die zei van wij kennen net zonder herindelen. Nou, wij zullen er genuanceerd zijn aan. Zo'n ambtelijke fusie is een eerste stap. Wat gaan wij als CDA Dantemerdeel in het verkiezingsprogramma zijn? Wij zorgen de stip op de horizon in 2018 naar een bestuurlijke fusie. Gelukkig ben we ook zo vier dat 4 gemeenten Mijnwander een visie opstellen naar de toekomst staan. En die werken 2 modellen nu. Eén voor ambtelijke fusie en één voor bestuurlijke fusie. Als je bestuurlijke kan je yield verdienen. Kan heel soort yield verdienen op bestuurlijke capaciteit en ambtelijke capaciteit. En dat yield kennen je broeken voor de meerskip. Dus we willen kritisch wijzen op de partners waar we mee gewerken. Uiteraard Mijnwander zien van hoe staan we ervoor. Wij staan er zelfs als Dantemerdeel ik net zo florissant voor. Maar van nu die kracht Mijnwander eerste stap zetten ambtelijke fusie, maar net te lang. En dan de stap terugzetten naar herindeling. Kunnen we zo yield mee verdienen. En dat kunnen we in de meerskip weer investeren. En je naast me zit eerst met Gerbe Wiersma. En Gerbe Wiersma zit je naast me, want die zit al te scootje. Wiersma. Ja, nou ja, ik vind dat wel een beetje te kwart door de bocht wat de heer Bos nog zei, dat we een heel prettig kennen. Want wij hadden een onderzoekje doorlitten door PwC en die zet daar even de fusiegemeenten in over deze gemeenten. En dat blijkt eruit dat de lasten van de burgers dan verdubbelen. Dus dat is al geen verdienste. En vervolgens zetten we inderdaad wat Stienstra zei, met een schuldenlast bij de gemeenten. We gaan nu een schuldenlast van 24 miljoen ongeveer. Dan zullen we een schuldenlast krijgen van 121 miljoen. Voor zo'n miljoen per jaar rente. Dus dat betekent, ik denk wel 1 miljoen per jaar extra kosten voor deze gemeente. Dat moet onze inwoners al je ophoesten. Dus dat zijn al je dingen. Dan moet je eerst goed afspraken om meisje van hoe komt dat. Dus die verdiensten die zorg ik voor dan net zitten. En dat moeten we eerst maar zijn goed houden. Hoe reëel is die opmerking, en dan kom ik aan bij Gerrit de Bruin. Hoe reëel is die opmerking? De kosten voor de burger maat net heger worden en dat realiseren wij om net her te indelen. Hoe reëel is dat? Nou, om net her te indelen, dan binnen er natuurlijk best wel over oplossingen door samenwerking. Hè. Je moet er op een slimme manier mee omgaan. Er zijn een aantal, dat blijkt uit het rapport werd, er zijn een aantal onderdelen dat je te bezuinigen, door het samen te doen. Als dat nou heel slim aanpakt en alleen op die onderdelen de samenwerking ziek is, dan denk ik als het meer verzinken is. En die ooronderdelen blijkt uit het rapport dat zij juist op vliest. Dus dan moet er net een samenwerking in. Dus op een slimme manier mee omgaan, wordt het net uit lasten omheen gaan. Dus er afspraken om mij te keren.
Maar dan krijg je situaties in Zuidwest-Friesland. Want daar is bij de gemeenten hun schuld is na de herindeling met 30 miljoen stegen. Ja, dan hoort misschien eerst wel even de lezies en de lasten van de burger naar beneden. Maar uiteindelijk zullen ze het een keer ervoor opdraaien. Ja, Gerrit de Bruin die zie het meer sniskers op het schouder te tikken. Ik wil me eerst even aansluiten bij Gerrit Wiersma. Want een van de elementen kan je te zijn de tijd tot een fusie komen willen. Ik ga juist er een staartje zien van Vereniging Eigen Huis. Dus juist er een rapportage kwam over de lessen, de gemeentelijke lessen. Dan, als we om in zin is, dan zitten we vier heel stuk leger als de omringende gemeenten. Dus daar moet je eerst al een oplossing voor vinden. Want het mij net zo wijs dat dus burgers daar de dupe voeren. Maar nou even over het standpunt van de FNP. Wij zitten het eerste de andere kant uit. Wie zeggen ze, let dan maar die al mooi blauwe zat is. Wie werken al keer mee door gemeente en met name op die elementen, op de zorg en dat soort dingen, SOZA en dat soort dingen. Dus daar verhoort het niks als je hier een grote gemeente van mij ziet. Die ambtenaren, dat bloedt precies gelijk. En wie bent zien de ambtelijke fusie? Want een ambtelijke fusie, dat is een heel verschillend proces. Wat enige jaren doort, waar je misschien uiteindelijk nog tot een fusie komen. En dat heel verschillende. Zo je het van je, dat je een ambtelijke fusie krijgt. Met aan het roer 4 colleges, 4 managementteams, 4 OR's. Dat wordt een drama. Het kost alleen maar geld en het lost niks op. Alleen een keerwerkje, zoals het nou is voor u voldoende. Wie zei ik, als het net slagert en er komt druk van boeten, op wat voor manier dan ook, dan hebben we liever uiteindelijk ook die stip op de horizon. Maar wie houdt het liefste dan het bedeel, zoals het nou is, en dat houden we zo lang mogelijk vast. Word ik eerst even naar de enige dame in het gezelschap. Nou, wij vanuit de Partij van de Arbeid weten wij heel goed wat voor taken er naar u staan komen als gemeente. Dat is net niks. De jeugdzorg komt naar u staan, de participatie komt naar u staan en het wolwezen, al die dingen, WMO, AWBZ, het komt allemaal naar de gemeente toe. Grote taken, we hebben een gigantische verantwoordelijkheid voor hebben straks Marmekoor. Dat kennen we als gemeente net alleenig. Dat zullen we Marmekoor doen moeten als Noordoost-Friesland. Daarom vinden wij het ook belangrijk om een ambtelijke fusie tot stand te brengen. Want we dan hebben een stevige organisatie staan. Het voordeel is ik van een ambtelijke fusie. Die kan, als we goed een poortje binnen een jaar realiseerd worden, dan kunnen we daar heel goed mee aan de slag. Want dat is wichtig voor de meesten. Want het gaat echt de meesten aan, die dingen die naar uw stad komen. En op die manier denken wij dat we heel goed via de werkje kennen. En een bestuurlijke fusie goed voor de Partij van de Arbeid net. Ja, kon ik even naar Romke dan? Want Romke die had er een mening hoor. En ik geloof Romke dat vooral het werk, de leesjes en OZB en dat soort dingen, dat die bij daar even een beltje rinkelen in deze. Ja, dat is inderdaad wel een belangrijk verhaal. Van de week weer een uitsturing op Nieuwsuur. En een soort mensen vereniging eigen huis. Die echt laatste stijgingen van alle gemeentes in Nederland. Daarin kwam in ieder geval uit dat in Dantemodel in de Aran of jouw hier optelt binnen waar 38% OZB-stijging hier gewoon ha. Nou, dat is dus in ieder geval dankzij het beleid wat we de Aran of jouw hier gewoon ha. Daar kunnen we van alles van vinden, maar dat is gewoon een koude constatering. Daarin stiert bijvoorbeeld ook dat de fusiegemeenten Friese Meren en Zuidwest-Friesland een stijging hier van de afvalstoffenheffing en rioolheffenrechten van 28%. En dan mag je voorstellen dat dat wettelijk verstlijn is. Dat dat alleen maar 100% kostendekkend wijzen mij. Daaruit volgt dus heel normaal voort dat als je een fusiegemeente hast, binnen ze alle kosten in volle heger. Want we gaan 100% kostendekkend niet aanpraat. Dat is overal in Nederland gelijk. En als je dan niet een fusiegemeente hast, als Friese Meren of Zuid-Friesland, dan krijgen ze 28-30% verste lestenverhoging sowieso voor de kiezen, omdat zijn gemeente volle duurder is. Dus had meneer Bos van het CDA nou een cadeautje van $1 miljoen uitgaan wil, omdat dat dan niet een goed keer is, nou, dan denk ik dat de meeste mensen het verhaal beluisteren, eigenlijk wel weten dat dat een beetje oors leidt. Het is natuurlijk ook heel apart, meneer Bos, je hebt zeggen van ja, uw gemeente zit er net zo florissant voor, maar dat is dan natuurlijk wel een gevolg van het beleid van dit college en onder andere van meneer Bos dus. Rolf krijgt eraast een reactie. Ik wil eerst toch heel kort nog naar Tom Bakker van het SGP. Want die zit heel stil en leer van de achterkant. Maar Jo had er ook een mening hoor, dat weet ik wel zeker. Jazeker. Ja, absoluut niet voor een bestuurlijke fusie. We hebben besloten tot een ambtelijke fusie. Samenwerking vinden wij heel best. Onze leus is ook net alleenig, wel zelfstandig. Dus al die verhalen van $1 miljoentje of iets dergelijks wat te verdienen valt, daar geloven we helemaal niet in. Want wij hebben gezien in een heleboel organisaties, waterschappen en zo, wat er gebeurt als dat allemaal fuseert. Een boel bureaucratie erbij, een boel overhead erbij. Dat
Dat levert niks op. En bovendien, we moeten zuinig wezen op de gemeente die we nu hebben. Die staat er goed voor. Zowel wat organisatie betreft als wat financiën betreft. En dat willen we niet in de waagschaal stellen door een fusieavontuur. Ja, ben je al wat roepend in de woestijn, Bos? Nou, ik heb wat angstscenario's. Ik wil graag even bij meneer Jerde de Bruin aansluiten. Ambtelijke fusie tekent zich een aardige meerderheid vrouwen. Dat is hartstikke mooi. Maar inderdaad, daar zitten dan fjouwe rieden, fjouwe colleges, fjouwe directeuren en alles omheen. Dat is op lange termijn net werkbaar. Een oorpunt is even dat ik nog zorg naar we hier een kwartlien een zwarte notitie hier we in de Rieën. We zijn de zesde Rieën in onze regio die zwarte notitie bepraten moest. Toen weer een rietslid die zei, had dat dan nog wel zin? Nee, dat had geen zin als je als met z'n zesden al jaren apart bepraten. Een oorpunt is even dat ik zorg naar ondernemers. We hebben soort met de meisjes in deze gemeente. Een ondernemer die bij u wat bouwen wil, had meer orenregels te meisjes als in Kalmelaan en in Dongerdeel en Verwedderdeel. Dat denk ik van wat een verkwisting van yield en energie. En waardoor wij ons inwoners aan door al jaar op ons eigen houtje beleid te ontwikkelen. Maar een heel soort mensen, geerwerkje is mooi, maar bij elke geerwerk zitten wel fjouwe wethouders, fjouwe ambtenaren er nemen op. Dat kunnen we ze besparen. Ja, ik wil eerst eens even in huis, want hier Gerben Wiersma. Ja, nou ja, er zitten natuurlijk best wel voordelen aan herindeling. Dat zullen we nooit ontkennen. Maar je moet altijd goed wegen en de kosten en de baten in de roer zetten. En daar ben wij voor. En Bos neemt ook correct even de ondernemers. Wij zitten hier in deze gemeente met een soort lietse ondernemers. En grootschaligheid gaat eigenlijk meer voor grut. Dus dat is voor grutten. En grutte ondernemers die hadden baat bij. Maar de lietse ondernemers die kregen gewoon vol minder kansen. Want een grote gemeente die moet zich gewoon de Europese regels houden. Dus ik daarin, dat merken we nou al met de samenwerking die we nou hebben. Nou is het al zo dat bijvoorbeeld geen auto's bij een gewoon reguliere autobehandelaar hier in de buurt kocht werken. En dat moet beslist bij een grotere autohandel. En dus ik voor de ondernemers in deze gemeente hebben we twijfels dat het wel beter is als je fuseren kunnen. Dus voordelen natuurlijk, binders, we kunnen het ontkennen. Maar de nadelen, ja. Een liefst voorbeeld. De hokjebouwer uit Kalmersweg, die ik vliet hier aan tafel hier. Die had mij orenrielste meisjes in Kalmelaan als in Dantemediel. Helemaal net ook grootschalige lietse hokjebouwer die jetzt zijn orenregels aanrent omdat u hier het oors verstelt als in Kalmelaan. Dat moet we net willen. Ondernemers denken over de grenzen van onze gemeente heen. Denken waar het eerst, denken Fries en Europees zelfs. En daar moeten wij op aan. Nou, ik wil dan toch eventjes terugblikken op wat we nou al doen met elkaar. We hebben je met elkaar al in sociale zaken. Dat we samen met Dongerdeel, Kalmelaan, Verwedderdeel, sluit zich gewoon. Maar een per hele lietse dingetjes wieken wij met elkaar al. Het beleid is voor, misschien wel voor zo'n 90% alle gelijk. Dus ik denk dat de heer Bos je toch zeker wel wat doet van het ben alle verschillende regels. Nee, we weten de praktijk. Het is maar een hele lietse afwijking hier en daar. Daar een gemeente van. Had je toch ja, iemand die zeker weet dat Bos wat rood, dat is dus Romke. Nou ja, het gaat er natuurlijk om. Ik vind het wel aardig. Maar ja, die bedrijven geen probleem meer met andere gemeentes. Maar dan kun je wel liggen goed alle gemeentes opheffen en alle provincies ook direct, maar dan maak je er één groot land van. Maar dan kun je toch wel een grotere gemeente maken van 2 gemeenten. Maar die gaan natuurlijk correct hetzelfde probleem met de dan aanwezige buurgemeente. Dus het argument is een non-argument. Je moet de burgers een eerlijk verhaal vertellen. Dat willen we graag. Als je fuseren, krijg je een heel groot gemeentebestuur wat hartstikke duur. Daar helpt net in omheen. Dat is gewoon zo. Het gelach, we betalen ter u zijn inwoners samen. En dat is gewoon het feit. Dat leidt altijd naar boven tafel. Ga ik eventjes naar de SGP, hè, Tom Bakker? Ja, ik hoor net zeggen dat de regels in Kolmerland anders zijn dan in Dantemediel. Nou, dat geeft toch helemaal niks. Dat wil de kiezer graag, dat wil de raad graag. En de kiezer die heeft het voor het zeggen en de raad heeft het voor het zeggen. En dan is het, ik zou het heel erg vinden dat alle verschillen tussen de verschillende gemeentes uitgevlakt worden. En dat we één grijze massa krijgen in heel Europa. Dat moet helemaal niet. Dus we moeten juist zuinig zijn op die verschillen. Nou, er is één ding wat mij dan hier in het hele gesprek opvalt. Snapt de kiezer eigenlijk zo weet wij het over hebben? Want dat is heel belangrijk, Aasne. Snapt de kiezer nou eigenlijk wel weet die herindeling om God? Ik zou jij het je zien. Nou, ik moet nog even denken als burger denken. Maar ja, nou, als je de mensen denkt eerst vanuit zichzelf, waarom had ik mijn gemeente te schaffen? Nou, een belangrijk element wil je bijvoorbeeld vergeten, de bereikbaarheid en de onspreekbaarheid van mensen. Hoe groter je gemeente je krijgt. Het is vaak al gebaseerd op een yieldkwestie. Want dat is, want het bestuurskracht en alle komt door je zinnen waaien. En je hoort hier bij iets van uw bouwboos, de burgemeester, die ben vaak grotere gemeenten. Nou, die leven ook al in bepaalde
aanwelen dat alles zo mat zat zien denken, maar dat is natuurlijk net zo. De gemeente moet onspreekbaar blijven, die moet er voor de mensen blijven, want de gemeente is er voor de burgers. En dat moet ze blijven. En hoe groter die instelling is, je zult wel eens kwal. Techniek ontwikkelt zich echt steeds verder en dat is een element wat je in de toekomst hebt. Maar in principe, de burgers, de weten wat voor gemeente dat zijn, wat voor wethouders dat er binnen, wat er te plakken in. En dat is echt heel essentieel. Het moet die hele zakelijke kwestie van yield en nog yield. En groter. Ja, ik ook toch, want ik ga Stienstra net verleerd. Nou, ik vind dus, wie maar dat gemeente vind ik dus, daar ben ik het met mijn collega eens. Het is een hele uitdaging dus om het dus op een manier doen zoals we het besloten hadden door een ambtelijke fusie. En we vinden dus dat het is een uitdaging dat we dus in de kosten dus besparingen kennen. En ik denk dat is straks een heel verloop in de leeftijd van de ambtenaren. En ik denk dat wij dus in een samenwerking dus straks wat betreft dus het personeel een hele grote besparing kennen. En dat zou dus een voordeel kennen voor de burger. En en als het dus op een gegeven moment van bovenop opleiding wordt dat we herindelen moeten, ja, dan zei ik nog een paar andere gemeenten bij dat we wat groter worden. Maar in ieder geval, de lastendruk van de burger mij net omheen. En oor maar de burger zelf moet bepalen in de referendum. Ja, wat Stienstra zei, is iets wat ik dijk al eens een keer in zijn, Romke. Als er dan al herindeeld moet worden, als het opleiding wordt, dan wil ik dat het liefst in Anno verband wordt. Nou, dat is, wie je gewoon naar de gemeentes Kallemeloon en Dongeredeel vooral, en Verwerderdeel hekken er dan bij jongen. Dat zijn gemeentes die de orde jaren met dezelfde CDA-colleges toch een heel wankel financieel beleid voert. Er ben ook griezelig een soort heel minder uitjoen. En er is gewoon heel weinig inkomsten binnen genereerd. De lesten binnen daar in die gemeentes wolvolle heger als in uw gemeentes. Nou, het jouwt zich natuurlijk te lezen wat er gebeurt. Dat we gaan fuseren met die gemeentes. Dat is voor de burgers, voor de inwoners, voor de gewone mensen in uw gemeente. En dat catastrofaal. En die ben aan een vermogen en geld kwijt. Als we dan toch aan een keer herindelen maar als het van bovenop lijn wordt. En ik zie dat echt nog net voorlopig gebeurt. Maar stel je nou eens voor dat dat is. Dan denk ik dat uw zwaardvolk, ik beter niet voor deel en dat karpselen wij. Dan denk ik dat er dan wat een groter en een beter geheel, een beter werkbaar geheel stiert. We hebben hier een aantal organisaties al wat beter van de forum jongen. En wat ik het samenwerkingsverband wat ze haaien naar karpselen het eerste deel is gewoon een heel werkbaar verband. Waar op dit moment al hele goede dingen in gebeuren. En daarmee lid is echt zien dat zo'n fusie, zo'n volledige fusie helemaal net zo nodig is. Maar dat je dat echt goed wankeren in een samenwerkingswerkverband. Kom ik toch even op mijn initiële vraag weer waarom. Daar wil ik van je allen nog even een antwoord op hebben. Mijn vraag wie als er azen op een gegeven ogenblik inderdaad van hogerhand het opleiden wordt, rint de gemeente Dantemardeel dan net achter de feiten aan, mist de gemeente Dantemardeel dan net te boord en voor de beslissingen dan werd de gemeente Dantemardeel eigenlijk wel een zegje in Hoorn woon. Kon ik eerst eens even naar deze Peter? Nou, het wordt helemaal niet opgelegd. Tot nu toe is het zo dat dat niet opgelegd wordt. En daar gaan we ook vanuit. Het zou ook heel dom zijn. Ik denk en ik hoop dat met een paar jaar de inzichten wat veranderen. Dat hebben we ook al gezien met minister Plasterk. Die begint ook zo langzamerhand een beetje zijn verstand te krijgen. En hij doet tegenwoordig wel eens. Hij deed van de week een goede uitspraak dat de kwaliteit van de raadsleden helemaal niet te wensen overlaat. Dus wat dat betreft is het ook al niet nodig. Ik denk dat het allemaal wel meevalt. En wij staan er heel goed voor. En dan zien we verder. Ik zie op dit moment wat er gebeurt met de decentralisaties, wat er in het Riek van u vreegt. Die vreegt van u, toon aan dat je dat goed uitvieren. Tonen hier in onze regio dat wij dat Marmeko goed uitvieren kennen. Dus wat dat betreft maak ik me net zorgen erover. Hoe die decentralisatie, participatie werd zwaar gepraat in het laatste oren trouwens voor de lustra's. Nou, de vraag ging over de burgers en daar wil ik wel even net aan nog, want daar gaat het uiteindelijk om. Wij moeten er in angstscenario's aan praten. Die burger die wil gewoon goede dienstverlening, één keer niet zien hier een paspoort, een keer een rijbewijs en verder goede dienstverlening door de gemeente. Ambtelijke fusie is een eerste stap. Maar die burger die wil ik dat wij efficiënt mijnen van de werken. Dat is naar de partij en ik. Dus is ik, burgers, als je hem echt wat willen, als je hem yield verdienen willen, als je hem in afval willen dat we investeren in een meerskip. En net in de soort ambtenaren, colleges, burgemeesters en wethouders. Zet dan de eerste stap ambtelijke fusie. En dan de volgende stap is, en daar gaan we een keer net aan, toch wat een grotere gemeente. Net de 127.000 die meneer Postma wil met een hele grote wat eerste gemeente. Maar wel een beetje een behapbare schaal van 50.000, 60.000 in wat eerst. We de boord mis Wiersma van de ChristenUnie? Nou, ik denk dat het al je net zo vader in. Ik vind wel, je moet alert wezen en op het moment dat er een situatie ontstaat dat je als dan zul je toch wel even goed nadenken, maar daarvan is dat een gezonde situatie. Op dit moment zorg ik daar echt
hier op beeldvorming. Wij blijven bij de inhoud en daar gaan we eens zien. Dat is de komende tijd met de collega's wat betreft de samenwerking. Hoe gaat het vorm krijgen? Hartelijk goed bekend kennen en levert dat echt iets op voor onze burger. Dank u wel ervoor. Heel kort nog even naar deze drie heren, want ik zie dat het klokje rint. Romke? Nou, ik ben er net zo bang voor dat het opleiding wordt. Mocht het nog aan als wijs dat we ooit een keer tot een herindeling komen, dan ben we er in ieder geval wist van dat het volle duurder wordt voor de burgers. Dat kan eigenlijk net, dat moest eigenlijk net. Maar staat het er nooit in ons, het gaat er vooral om BW als gemeente, sterker nog om ons zelfstandig te wijzen. En ik denk dat eigenlijk op injenij iedere listloeker daarvan overtuigd is dat wie zelf dat kennen, dat onze burgers dat kennen, dat onze gemeente dat kennen. Nou ja, let er dan in je partij wijzen die geen vertrouwen in eigen organisatie had, dat bij de noteerd wijzen. Maar wat dan wat 82 betreft, kennen uw meeting dat en kennen uw organisatie dat ik zeker. Freek van de twee eerste heren, Wietse Steenstra en Gerrit de Bruin, nog even een kwarte reactie, want dan gaan we waarom naar de studio. Nou, dat we in een situatie op een gegeven moment dwongen worden. Wat ik me eigenlijk net voorstellen kan. Dan zitten we volgens mij al in een gelijkwaardige positie als de rest. Want die wordt ook tot die situatie dwongen. Dus dan krijg je handelingen op gelijk op dus ja. Nou, laten we eerst maar zwijgen dat we op ambtelijk gebied dus een eenheid worden. En wat het door betreft, dan ga ik het eerder zijn. Het is een uitdaging. En we houden lekker dat de ChristenUnie zei. We houden dus aan de inhoud. En dat het voor deze gemeente wel klaarbaar is om dus de zaak zelf op orde te krijgen.